Als op 30 november de wekker gaat, weet ik nog niet of ik wel kan vertrekken. In de haven van Ashdod wordt namelijk al een paar dagen gestaakt. Op goed geluk vertrek ik toch maar vanuit Jeruzalem en blijkt dat het geluk met mij is. Na de nodige administratieve handelingen en de betaling van zo'n $300 kan ik 3 uur later inschepen op de Fides. Het wachten is dan op de Touran, maar gelukkig wordt die vlak voor de afvaart ook afgeleverd en kan ik eindelijk mijn persoonlijke spullen naar de cabine brengen. De eerste stop voor de Fides is Haifa. De haven staat in het noorden van Israël, niet ver van de grens met Libanon. Hoewel ik al ben uitgecheckt in Ashdod, moet ik me ook in Haifa nog eens melden bij de immigratiedienst. Die prompt valt over het feit dat gisteren mijn visum is verlopen. Na de nodige administratieve handelingen kan ik terug aan boord. Deze keer zonder extra kosten. אתה אומר, אני חשבתי שנפרדת כספים. חפים יפרידו מרחקים. מה אתה אומר? עד כדי כך? בליבי אין סוף, אותך תמיד אזכור. תמיד? כך נשבעתי אמוני. De cabine is van alle luxe voorzien. Op de momenten dat ik niet rondkuier door de vele gangen, zit te eten in de officiersmes of ligt de zon op het dek, zit ik daar in alle rust te werken aan het visuele verslag van mijn jaar in het Midden-Oosten. De Fides is een zogenaamd roll-on, roll-off schip, speciaal gebouwd voor het vervoer van auto's. Met een totale lengte van 178 meter en een breedte van bijna 27 meter kan de Fides zo'n 2600 auto's vervoeren op de in totaal 9 dekken. Maar omdat de 2 onderste dekken die onder de zeespiegel liggen voor containers worden gebruikt, blijft er tijdens deze reis maar plaats over voor zo'n 2000 auto's. En in Izmir zijn dat de in Turkije gebouwde Fiat Doblo's, die al keurig opgesteld aan wal staan te wachten op een plekje in en op de boot. Want zelfs het bovendek wordt helemaal volgestouwd.
Op het bovendek lijkt het wel of de chauffeurs die af en aan vliegen een ware paso doble uitvoeren met de kleine transporters. Als ze hun plek hebben gevonden, worden ze vastgesjord aan het dek. Seemann, deine Heimat ist das Meer. Het eten op de Fides is prima. Tenminste, als je van Italiaans eten houdt. Spaghetti, pasta's, pizza, vlees- en visgerechten, alles passeert het menu. En altijd vergezeld van een lekker wijntje. Wanneer we tussen het vasteland van Griekenland en de vele eilanden doorvaren, ontdek ik hele scholen dolfijnen. Deine Heimat ist das Meer, deine Freunde sind die Sterne. Hoe dichter we bij Europa komen, hoe dichter de bewolking wordt. Waar je in het Midden-Oosten nog nauwelijks merkte dat het jaar op het eind loopt, begin je het hier wel te merken, vooral aan de temperatuur. Deine Sehnsucht ist die Ferne und nur ihnen bist du treu, ein Leben lang. Seemann, lass das träumen, denke nicht an mich. Seemann, denn die Fremde. Aangekomen voor de Adriatische kust bij Ravenna is het wachten op een vrije plek in de in het binnenland gelegen haven van Ravenna. Deine Heimat ist das Meer, deine Freunde sind die Sterne. Über Rio und Shanghai, über Bali und Hawaii. Deine Liebe ist ein Schiff, deine Sehnsucht ist die Ferne. Und nur ihnen bist du treu, ein Leben lang. Met een loods aan boord en een sleeboot die helpt de achterzijde van de Fides te besturen, vaart het schip de rivier op naar de aanlegplaats. Un passo dopo l'altro, capirai, ed il mio lento canto vestirà
una storia vera quando se ne va, un passo dopo l'altro imparerai nelle gocce di tempo tra ora e mai in un altro uomo un cuore aspetta perché può parlare a te solo. Aangekomen bij de aanlegplaats wordt de Fidesz met de hulp van de sleeboot gekeerd. Passo dopo l'altro imparerai delle gocce di tempo tra ora e mai in un altro uomo un cuore aspetta perché può ballare al buio solo con te. Terwijl in Ravenna containers worden gewisseld, maakt de bemanning de doorblus weer los. Blijkbaar wordt tussen Ravenna en Monfalcone geen slecht weer meer verwacht. De bemanning laat me weten dat het reisschema is aangepast. In het Sloveense Koper hoeft geen vracht te worden geladen, dus zal de Fidesz na Ravenna rechtstreeks koers zetten naar Monfalcone, het eindpunt van mijn reis. Een dag eerder dan gepland kom ik aan in Monfalcone. Ik moet wachten tot dek 5 vrij is en dan mag ook mijn toegang naar buiten. De Italiaanse douane doet gelukkig niet moeilijk en laat me zonder veel plaatsbetrachting het vasteland van Europa betreden. Nog 2 dagen rijden over de Europese wegen en ik ben weer terug in Ede. Met een prachtige zeereis als ervaringrijker.